Ja, ik maak leuke dingen mee, ja. Ja. In het begin vooral merk dat ze heel wat wennen moeten. De meesten die gaan voor het eerst op hunzelf. Ja, je zit toch wel met z'n allen opgesloten op een eiland, dus je leert elkaar heel snel heel goed kennen. Zeker, ja, mooi meegenomen dan. Ja, precies. In deze oertocht volgen we Ditmer van der Schoot van Snits. Hij emigreerde van zijn opleiding en werk naar het Ameland. Hij volgt de Ameland Academie 1 dag in de week en werkt het 4 dagen. In de horeca. Ik ben via vrienden hier gekomen die ooit op Ameland hebben gezeten. Ik woon nu sinds 1,5 jaar op Ameland. Ik doe de Ameland Academie als zelfstandig gastheer. Nou ja, ik denk dat het voor heel veel mensen onbekend is wat dit is. Ja. En dat je in 1 jaar tijd gewoon wel een niveau, of mbo niveau 2 diploma kan halen en het jaar daarna meteen niveau 3. Waar je ondertussen gewoon heel veel leert in het vak. De studie betaald wordt als je hem haalt. Ja, dat zijn dingen die je niet veel meer ziet en wat echt wel hele grote kansen biedt. En je kan uiteindelijk ook nog hier niveau 4 doen. Elk jaar is 1 niveau. Aan jou natuurlijk de keuze of je eerst alle snelle routes doet en dan per hoofdstuk kijkt wat je gaat doen. Of dat je 1 hoofdstuk doet, snelle route, en dan gelijk het hoofdstuk afmaakt als die snelle route onvoldoende is. In het begin vooral merk dat ze heel wat wennen moeten. De meesten die gaan voor het eerst op hunzelf. Komen van het verste wal, overal nergens waaien en dan hier op de Ameland, nou ja, hun eigen huis, hun eigen kamer, dat moet ze al je runnen. 4 van huis. Dus ja, soms wordt het heimwee, maar op een gegeven moment dan went dat, dan krijg je een vriendenploeg en dan wordt het alleen maar gezellig en leuk. Dus dan is het 1 dag in de week hier naar school voor de theorie en de rest leren in de praktijk. Goedemiddag, kan ik iets voor jullie inschenken? Ja, mag ik een rood wijntje? Zeker, we hebben een Toscaans is een Syrah of de Chileense is een Carmenère, een iets sterkere wijn. Oh, die wil ik wel. Sterk. Voor mij graag een witte wijn. Een droge of een zoete wijn? Een droge? Droge. Dan hebben we een Chardonnay, Sauvignon of Pinot Grigio? Pinot Grigio. Pinot Grigio, helemaal goed. Ja, ik wist niet precies wat wel of niet bij me paste. En qua studie ook. En niks wat echt op mijn pad kwam wat mij aansprak. En toen ben ik tussendoor gaan werken in de horeca als bijbaantje. En dat veranderde al heel snel naar fulltime. En nu de studie erbij. Ja, ik heb wel andere studies gedaan. Niet afgerond, omdat het toch te weinig interesseerde. Wel deels afgerond. En nu de horeca, wat toch wel echt mijn ding is en wel bij mij past. En de natuurlijke houding, denk ik, mijn gasten. Zoals er een beweegt in het restaurant, dan gaat het zo vanzelf, hoe hoef ik geen moeite voor te doen. Dus als dat just dan ben, dan gaat het contact met de gast vanzelf. Hè. Natuurlijk de technieken die erachter zitten, die moet ik nog leren. Maar vooral hoe best in de zaak zelf, in de praktijk, ja, dat had hij. Ja? Ja. Of je het wel of niet leuk vindt om met gasten te werken, de druk aan kan, de stress aan kan. Ja, ik vind het heerlijk en daar geniet ik op het meest. En uiteindelijk toch weer denken met z'n allen van het is weer gelukt, iedereen tevreden en we hebben het weer geflikt met z'n allen. Ik heb altijd de keuken gedaan in de horeca in Sneek en ik wilde graag de bediening in en het leek mij een hele mooie kans om op Ameland een keertje bediening in te gaan. Eet smakelijk! Dankjewel. Alleen ik heb altijd al het idee gehad om de bediening in te willen en toch echt wel de sociale contacten met de gasten die ik miste. Dus vandaar dat ik nu ook de opleidingen bij doe om de kennis te leren. Nou, eind 2019 kwam het initiatief van onze bestuursleden uit de stichting, dat is Harold van Workum en Barend Nobel, van hoe kunnen we structureel dit personeelsprobleem oplossen. Op Texel liep eigenlijk al zo'nzelfde soort opleiding. Zijn we daarheen geweest en hebben we daar bekeken hoe het daar allemaal werkt. En dat hebben we gekopieerd naar Ameland toe. En op die manier hebben we de samenwerking gezocht met Virda. Ons onderkomen op school zit bij de Stichting Culturele Werken op Ameland, bij de Toel. Daar hebben we lokalen kunnen huren. We hebben 3 lokalen en elke woensdag wordt daar les gegeven. Nou, dat was een beetje schuiven met activiteiten. We hebben nog een sessie Xineng hadden we op woensdagmiddag. Die heb ik ergens naar de dinsdagmiddag kunnen plaatsen. En ja, het gebouw is er voor de gemeenschap, dus dan staan we daar ook voor open.
Ik ben hier eigenlijk vorige zomer gekomen om eigenlijk 6 weekjes gewoon op het strand te gaan werken bij Sjoerd. En ik heb daar zo naar mijn zin gehad dat ik een beetje ben gaan rondvragen. En een van mijn collega's die deed de opleiding al. En toen ben ik dus eigenlijk zo er een beetje ingerold. En sindsdien ben ik eigenlijk ook niet meer van het eiland weg geweest. Nee, helemaal niet? Nee. Hoe lang zit je hier dan? Nou, iets meer dan een jaar. Dit is mijn 2e jaar van de opleiding die ik nu inga. Ja. En tot nu toe nog heel erg naar mijn zin. Wat ik het allermoeilijkste vond, ik heb nu net 3 hele jonge nichtjes die heel snel aan het opgroeien zijn zonder mij. Wat ik heel lastig vind, waar ik heel graag bij had willen zijn. Maar voor mijn eigen ontwikkeling is dit wel de beste keuze geweest. Als je met je ouders aan de telefoon hebt gezeten, zoals we naar een verjaardag gaan van familie, dat je dan denkt, daar had ik wel graag bij willen zijn. Maar ja, dat is nou eenmaal de keuze die je zelf hebt gemaakt. En wanneer je kan, dan ga je wel gewoon naar huis. Ja. Ja, kijk, we wonen en werken op Ameland, maar zonder de toeristen zijn we nergens. Dus de horeca en het toerisme is natuurlijk ons groot goed hier. Ja. Daar kunnen we ook niet zonder. Woonruimte is schaars. We zijn heel lang bezig geweest met personeelsverblijven via de gemeente. Ja, dat is allemaal wat lastig. Dus er is nog wel een tekort. Niet zo extreem meer, denk ik, maar dat is een probleempje op Ameland. En zo, door middel van de campus kunnen we dat voor onze eigen leerlingen behoorlijk inlossen. Ja. De meeste studenten wen je in een kamer bij haar werkjouwer. Is die romte er net, dan is er de campus in Bollen. Hier kom ik bij de campus. Ik regel alle personeelshuizen. Ik zorg dat iedereen, dat de kamers klaar staan, dat mensen een sleutel krijgen. Ik maak leuke dingen mee, ja. Ja. Dat mensen verliefd worden bijvoorbeeld, dat ze samen naar een studio willen. Dan is dat je 2 kamertjes hebt en nu zijn ze samen op een studio. Dus dat is altijd wel heel leuk om te zien. Het blijven studenten natuurlijk die dan eens een feestje geven. Dus dan moet ik af en toe ook wel eens als moeder optreden van jongens, we krijgen overlast. Wie wil zich melden en laat maar weten wat er aan de hand is. Want ze mogen natuurlijk nog steeds student zijn en natuurlijk ook nog wel blijven leven. Maar we moeten het wel weer normaal blijven doen. Ja, wij hebben elkaar dan leren kennen dan via de opleiding. En we hebben eigenlijk een relatie gekregen in dit jaar dat we nu samen in de klas hebben gezeten. Oké. Ja. Maar mooi toch? Zeker. Ja, mooi meegenomen dan. Ja, precies. Ja, en daarnaast leer je gewoon of je woont op jezelf of op een campus. Dus je leert en met jezelf omgaan, met je collega's. Je maakt hier heel snel bekende vrienden. En daarnaast krijg je gewoon betaald terwijl je studeert. We gaan vanochtend beginnen met de algemene lessen, zoals rekenen en Nederlands. En dan en burgerschap. En dat is tot 12:30 en vanaf 1 uur hebben we wijnkennis, vakleer. En momenteel zijn we met wijnkennis 2 bezig om daar ons papieren voor te halen. En ik heb Ditmer gevraagd om alvast even te verdiepen in deze wijn. Dus Ditmer, mag ik jou vragen om naar voren te komen en om de wijn in te schenken? Nou, ik ga iets vertellen over de Zinfandel rode wijn. Het is bekend als de enige inheemse druif uit Amerika zelf. Past goed bij rood vlees en bij kazen. En ik zal hem jullie nu inschenken om te kunnen laten proeven. Deze maar vol. Ja, dat kan ook mee. Maar ja, ik vind zelf dat die rode vruchten heel erg naar boven komen. Ja. En het rokerige eigenlijk ook wel iets. Kunnen we ook omschrijven wat voor rood fruit we proeven? Nou ja, ik heb sowieso het plan om dit af te maken. En dan daarna zie ik het wel. Tot nu toe heb ik het heel erg naar mijn zin, maar ik zou niet weten wat ik over een jaar zou willen. Oké. Nee. Ook niet qua niveau dat je denkt dat wil ik beslist halen? Of, nee, ook niet per se. Ik zie het allemaal wel. Ja. Tot nu toe heb ik het heel erg leuk en dat wil ik graag zo houden. Ik zie mezelf eerst nog wel even op Ameland, niet voor altijd. Maar uiteindelijk wil ik wel weer terug en wel de horeca in. Of dat in Sneek is of niet, dat weet ik niet, maar ik wil wel de horeca in blijven. Ja? Ja. Nou, bedankt dat ik met je mee mocht. Graag gedaan. Ik zal nog druk aan het werk voor vandaag. Ja? Nog veel op de planning? Valt mee. Het is niet een hele drukke avond, maar je weet nooit wat er gaat komen in de horeca. Nou, zet hem op. Mooi, bedankt. Ja. Doeg.
Dit wie de laatste oertocht op tv, maar na je weekend komen er nog wel 2 extra lange afleveringen over de vaargeul en het transport. Kijk, en dit is op volvloed zoals ze dat noemden. Kijk, dit is die oude tering van Berkhoutdam waar die luidjes overheen lopen. Kijk, en hier liggen die schepen nog. Sjog op YouTube of op omroepfriesland.nl.